DAZN. Maar goed, vandaag naast Vertonghen, dan lijkt me dat toch eerder een taak weggelegd voor Jan Vertonghen. Als er iets gezegd moet worden. Het blijft speciaal en het is een beetje terug naar coronatijden, Gert. Laten we eens hopen dat het op de kwaliteit van het spel toch niet te veel invloed heeft. Nee, op de een of andere manier zijn we daar toen ook gewend aan geraakt. Maar we waren toch allemaal blij dat uiteindelijk terug volk in het stadion zat ook natuurlijk. Want het is niet alleen vervelend voor de spelers, maar het is ook voor commentatoren best wel. En ook Joël Fujita was er dus bij. En de nieuwe doelman, Kokubo. Intussen Anderlecht, met Draaier al een eerste keer. En voor Jo Koppes. Minder sterk been natuurlijk voor Draaier, maar wel opnieuw. Kennen van vorig jaar veel naar de binnenkant, veel dicht bij Dulburg. Flank openlatend voor opkomende Sardella. En Dumont. Uit. Draaier. Scharen wil hem weer tussen de lijn. En het gaat naar Rits. Dolberg opnieuw een hakje, goed gedaan. Hier is Hashimeru, bijna goed verdedigd wel. Ja, door het blok doorheen nu en best wel goed. Als het nippertje net niet, maar aanvankelijk wel drie, vier goede passes. En de tweede baltoets van Dolberg, een tweede knap hakje. Next one, next one, next one. Bal achter het steunbeen in elk geval. Rechtstreeks, waarom niet? Vandaag. Scherp, draaien dus. Niet rechtstreeks, nee. Dolberg. Kopballetje. Maar daar in die eerste zone. En Koppers zat er sowieso bij. Wel goed gelopen, wel goed vertrokken. Dit is goed terugverdedigen van deze Nilsson Angulo. Laten we het hier maar bij houden, denkt Jasper Vergoten. En geef hem eens ongelijk. Het is 0-0 halfweg. Tippertje van Robert-Jan van Wezenmaal. Dat is echt het allereerste. Voor hem te hopen dat er geen voorboden is van een mindere tweede helft. Dolberg draait zich hier wel uit. Dat is wel goed gedraaid. En dan de keuze voor het schot, een gekraagd schot weliswaar. Spelers naartoe kruipen. Hashimeru, maar Godot er goed bij. En dit is goed van Ogawa. Niks aan de hand. Een discussie tussen Natanzio en Riemer. Nou, laat zich niet noemen, mens. We gaan kijken. Gaan kijken. Ik ben niet VAR, man. Wat? Voor dit, allemaal. Nee, geen penalty. Het is niet duidelijk genoeg. Ik denk dat we daarmee kunnen leven. Hulo doet nog alsof hij het niet weet. Hij is toch een beetje teleurgesteld. Dolberg moet ietsje meer naar links. Blijkbaar. Ja, Vasquez heeft natuurlijk... De meest pessimistische onder ons zouden denken, wat hebben die 6 weken gedaan? Al die mannen in de voorbereiding. Het is een ingooi, het is geen corner. Snel. Draaier. Ola. Nu dan, tuurlijk, het is niet waar. Het is niet waar. 1 minuut 92, Mario Stroeikes trekt Anderlecht het toch nog over de streep. En hoe teleurgesteld zullen ze zijn bij Sint-Truiden terecht voor Paasvind. Nou, een inworp zowaar. Even niet opgelet dan bij Sint-Truiden. De voorzitter niet kunnen uithalen. Dolberg, eerste paal. Daar uit die karambol. Uit dat duel aan die eerste paal met Dolberg. Daar de bal voor de voeten van Stroeikes. En die twijfelde niet uit te draaien binnen. Zo toch een hoogtepunt. En de beslissing uit deze match. Verscharen en Draaier. En ja, uiteindelijk toch mee nog. Ah, het was nog buitenspel ook. Nou, we spelen intussen bijna 96 minuten. 2 minuten geleden zei de vierde man dat het nog 1:30 was. Die bal is te ver.
Eén klok die telt, dat die van Jasper Vergoten natuurlijk. Nogawa zou niet moeten twijfelen, zou hem gewoon naar voren moeten gooien op zijn beurt, maar dat doet hij ook niet. Einde van de wedstrijd, laatste fluitsignaal. Anderlecht wint met 1-0.